Brown club, now go, brown club, now go. Brown club, now go, brown club, now go. Brown club, now go, brown club, now go. Brown club, now go. Hola, buenos dias. Welkom bij een nieuwe video. Ik ga je vandaag producten laten zien waarvan ik het onzin vind om er een dure variant van te kopen. Laten we eerlijk zijn, er zijn producten waar je echt merkt of je een duur product in je hand hebt. Dat is bij lippenstift zo, dat is bij oogschaduw zo, dat is bij blushes zo, dat is bij highlighters zo. Maar bij sommige producten maakt het in mijn ogen niet veel uit. Met nadruk op mijn ogen. Want ik kan iets in een goedkopere variant even goed vinden als in een dure variant. Maar jij kan er anders over denken. Dit is dan ook mijn mening. Hoe ik er tegenaan kijk. Ik zou het wel leuk vinden als je er even achterlaat. Van goh, daar ben ik het mee eens. Of daar ben ik het niet mee eens. Vind ik altijd heel erg leuk om te lezen. Ik stel voor dat we gauw gaan beginnen. Het eerste product wat ik pak is mascara's. Of mascara's. Wenkbrauwspul en wenkbrauwmascara. Ik heb nou, bedenk ik me, mijn wenkbrauw niet gedaan. Dat doe ik eigenlijk nooit niet. Maar nu ben ik het vergeten, bedenk ik me nu. Maar ik doe dit al jaren. Al jaren. Ik doe het pas een jaar. Met een goedkoop potloodje van Essence. En een goedkope wenkbrauwmascara van Essence ook. Allebei. Bij elkaar kost het nog geen 3 euro. En je kan er zeker een half jaar mee doen. Met die mascara iets korter dan met potloodje. En het is gewoon perfect. Even mijn andere hand. Het is goed hard. Ik weet niet eens of je het ziet. Want het is heel hard het potloodje. En ook de wenkbrauwmascara houdt het potloodje en mijn wenkbrauwen goed op hun plek en in vorm. En ik hoef gewoon even geen andere. Ik vind ze allebei prima in goedkope variant. Dan gaan we over op deze borstel. Dit is een dupe van de Clarisonic. Clarisonic kost over de 120 euro, 130 euro zelf. Deze is van Olaz en die kost 30 euro. In de aanbieding heb ik er maar 15 euro voor betaald. Ik heb geen echte Clarisonic. Kan je het dan wel vergelijken? Ja. Want deze borstel van Olaz doet alles wat ik van de Clarisonic borstel zou verwachten. Hij maakt mijn huid goed schoon. Hij maakt mijn huid niet trekkerig of geïrriteerd. Het borsteltje is zacht genoeg. Ik vind hem echt gewoon prima. Hij is een beetje vies op het moment omdat ik het met scrub doe. En dan blijven die scrubdeeltjes er een beetje in hangen. Dus daarom is hij een beetje viezig. En het borsteltje gaat lang mee. En het scheelt toch echt heel veel geld. En ik ben van mening dat je echt geen echte Clarisonic hoeft te hebben om je gezicht te reinigen. Deze voldoet gewoon ook naar mijn idee. Dan pak ik eyeliner. Eyeliner is ook zo'n product, maar dat is wel heel persoonlijk. Net als die wenkbrauwen en ja, eigenlijk alles is dit ook heel persoonlijk. Als je echt heel vette oogleden hebt, dan zou je misschien een duurdere moeten pakken. Maar ik heb 1 keer een duurdere eyeliner gehad. En dat is al een paar jaar geleden van Estée Lauder, geloof ik. En deze zijn gewoon even goed. Deze is van Essence Liquid Eyeliner. En die heeft een hele zachte tip. Een beetje rubber denk ik dat het is. Of ja, ik weet niet precies. En is ook gewoon goed zwart. En deze ja, voldoet gewoon aan de eisen die ik aan een eyeliner stel. En hetzelfde geldt ook voor de stiftjes van Catrice en van Essence. Ik heb nou toevallig vanmorgen een stiftje gebruikt. En dan hebben we nog de Waterproof Gel Eyeliner van de Action. Max & More. Daar heb ik al vaker over verteld. 80 cent. Prima. Alleen hij is uit het assortiment. Hoe kan je dat doen, Action? Deze is gewoon geweldig. En als nou een stiftje van de plek gekomen. Maar die ken ik niet. Moet ik nog een keer proberen. Maar deze is echt geweldig. Dan hebben we nagellak remover. Je hebt hele dure nagellak removers. Je hebt ze van Herome. Je hebt ze van de Body Shop, zit een bepaalde olie in, kost 15 euro voor 50 milliliter. Je hebt ze van OPI, daar zijn ze 20 euro per potje. En ik vind het echt onzin. Deze is van Ebelin, van de DM. En ik vind deze echt gewoon geweldig. Ik hoef geen duurdere. Deze voldoet gewoon aan al mijn eisen wat ik van mijn nagellak remover heb. Hij moet mijn nagellak eraf halen. Nagellak remover is niet goed voor je nagels, maar in mijn ogen maakt het niet uit of je een dure of goedkope gebruikt. Deze doet het prima. Dan heb ik een compact powder. En dit is ook weer heel persoonlijk. Misschien nog wel persoonlijker dan de nagellak remover. Deze van Essence kost, hij zelf, volgens mij is hij eruit. Weet ik niet. Maar in ieder geval heb je nog steeds zo'n soort poedertjes van Essence. En die doet het prima. Ik heb er ook eentje van MAC. Merk ik verschil.
ietsje. Maar niet dat ik denk van, oh, het is het 20 euro prijsverschil waard. Ik vind deze net zo goed. Hij doet het bij mij echt niet onder voor MAC of voor een ander dure poeder. Dus ja. Maar wederom, als je een vettere huid hebt, kan dat wel verschil maken. Dan, tot slot. Is dat al slot? Ja. Heb ik micellair reinigingswater. En dit geldt voor alle reinigingsproducten in mijn ogen. Het doet allemaal hetzelfde. Ik geloof niet dat deze van de Kruidvat minder mijn make-up eruit haalt. Of mijn huid meer uitdroogt dan die van Garnier of die van Clarins of die van Clinique. Ja, ik moet zeggen, met reinigingsmelk ben ik een beetje verwend. En heb ik die van de Body Shop. Gewoon omdat ik hem net wat lekkerder vind ruiken. En net even de substantie wat prettiger vind. Maar als ik heel eerlijk kijk, maakt het nou zo'n verschil? Nee. Deze is 2,50. En ik heb er ook van Nivea en van Garnier. Maar ik koop voortaan altijd deze. Want ik vind die gewoon prima. Dit was mijn filmpje met producten waarvan ik het onzin vind om een dure variant te kopen. Ik hoop dat je er iets aan hebt gehad, dat je het leuk vindt. Zou je alsjeblieft willen abonneren, duimpje omhoog en reageren, ben ik altijd heel erg blij mee. Wens ik je een fijne dag en graag tot de volgende keer. Doei!